Welkom bij TV Maastricht. Zometeen kunt je gaan loeren naar het uitroepen van de nieuwe stadsprins voor het jaar 2010. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Maasvallei. 9, 10, 11! La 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 la. Dag dames en heren en welkom bij deze speciale uitzending van TV Maastricht met het uitroepen van de prins voor 2010. Als trend komt de groeten onbekende hij aan in week. En vandaag zal er met een optocht richting de Merit gaan, hoe het bijnkelijk moment zal zien. Maar voor het zoiets is, nu ik heel even met een korte impressie wie de dag er vandaag uitziet. Fris jongen, voorlichten van de Tempeliers. Het thema van dit jaar is het Evermanneke. Wie komt op zo'n thema? De laatste jaren doen we het thema linken aan de Prinsenorde van het jaar. En dit jaar is de Prinsenorde het Evermanneke. Vandaar het Evermanneke. Het is dus een misvatting om te denken tot het thema een hint is naar de nieuwe prins. Inderdaad, want de medailles die worden bedacht, de namen in april, mei. En de prins is in november, december aan de beurt. Dus, Ja, voor de lui wat niet weet wat een Evermanneke is, wie kent ze dat het beste omschrijven? Nou, ik denk dat hier wel de avontuur van Witneus en Pum hebben gelezen. Evermannekes, kaboutertjes. Je gaat trekken in een optocht naar de marathon met de Tempeliers als Evermannekes. Wie ziet zo'n dag er eigenlijk goed voor de Tempeliers en voor de nieuwe prins? Nou, de prins is vanmorgen vroeg op een geheim plaats opgehaald. En die zit nu op een geheim plaats. En daar drinken ze gaat, eten ze gaat. En daar doen ze hem verkleden. En zo meteen komt er naar heen. En dan wordt er voorgesteld aan de Tempeliers vermomd. En dan gaan ze de wagen op. En dit jaar is er koning Goedhart uit een van de avonturen van Witneus en Pum. En dan gaat dat weer zo de stad naar de Merit. En dan hopen we zo rond 3 jaar op de Merit te zien. En op de Merit wordt koning Goedhart in één keer zien en hoe genoeg lustigheid. Het is nog misschien een beetje vroeg om te zeggen, maar vanmorgen regent het tot het goot. Het zonnetje kunnen we langzaam door. Het blijft ieder jaar hetzelfde. Het moet toch eigenlijk wel in de Maastricht neerzien, hè? Ja, ik geloof het hoor. Ik heb juist nog hier stiekem op de buienraden geloerd. En rond 3 uur zou de zon alles goed komen. Dus ja, wat willen we nog niet? 9, 10, 11! La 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 la. Hey, wie, alles verheugd van Nederland. De groete nu nog onbekende is dus juist aangekomen en voorgesteld aan de Tempeliers. Als trein zal hij vanuit week de optocht richting de Merit gaan. Goed bijnkelijk moment dan daar zal zien. Veel gaan nu naar de Merit en verpakken daar een impressie van de optocht op. En traditioneel begint de optocht met de kachelpiepers die hij op de Merit aankomen. En hij komen de waterrad uit Heugem en ze hebben zaterdagavond hun hoeglustigheid prins Patrick de Niers en zijn prinses Marianne uitgeroepen. Ze stond bovenop de waaier en ze genieten al een volle teugen zo te zien. En hij zoekt gehermenie de pottenmennekes, zo wie ieder jaar loopt ook zien we met om de nu nog groete onbekende te verwelkomen. En hij komen de carnavalsvereniging de Dromedaars uit Witte Vrouwenveld en Wiekenveld met hun markies Bert de Nierste. Vrienden wel gedaan. Ik sta op de wagen natuurlijk niet zo goed kunnen lopen met de rest van ons. Maar dat kan wel allemaal in orde. Maar wij een keer. En natuurlijk zien het niet alleen de zatenhermeniekes die meelopen, maar ook de fanfares, zo wie hij fanfare Juliana Oelummel. En sie bestond dit jaar 100 jaar. En hij ziet hier uit Ami, de Slybuk,
Ze hebben dit jaar een jubilee. Ze bestond 4 keer 11 jaar. En wie gebruikelijk bij de Slijbuk roepen ze dan een prins van de afgelopen 10 jaar uit. En uiteraard huurt er een Amish gebouw erbij. Gezondheid, dat is het kortste paar van Ami. En op het jubilee van Ami. Heerlijk. Heerlijk. Ik zou zeggen, kom met de carnavalsdagens naar Ami. En hij ziet er uit Borgharen, de Beerbieters. En zie je op zondag 9 januari hun prins Ferry de Nierse uitgeroepen. En Zuchem is enthousiast op de wagen stonden. Als Haren geen goede vastlavend gaat krijgen met prins Ferry, dan weet ik het daar niet meer. Hij zit er vroeg en nuchter. Actie loopt al een hele tijd met, 1972. En zie gewoon de groeten onbekende ook een warm welkom geven in Maastricht. En hij zit de Kemeleers uit week met hun vorst van vorig jaar, Jacques. En zondag 24 januari zal een week doorgaan als Kemeleers zondag. Om 11 minuten na 3 hun nieuwe vorst worden uitgeroepen. En nog één keer staat hij op de wagen voor Jacques, Uitweek van de Kemeleers. En hij uit Sint-Pieter de Mozesaurussen. En ook ze roepen op 23 januari hun nieuwe jubileeprins uit. Want ook ze bestond 4 keer 11 jaar. Wie voor er straks al kosten zien, de Evermannekes, de Tempeliers. En daarachter Senegal, de wagen met de groeten onbekende komen. Nog enkele ogenblikken en dan zal hier uitgeroepen worden. Hij op de merit. Met natuurlijk eindstadsprins, prins Patrick de Nierse. Wat wie een Tempelier nu midloopt. En moet direct afzet van wordt genomen als eindprins. En daar komt de nu nog groeten onbekende als koning Goedhart van Wipneus en Pimverhaal. Voorafgegaan door de Evermannekes van de Tempeliers. En zo wie gebruikelijk krijgt een nu nog groeten onbekende een erehaag van de Kakkelpiepers die hem zullen begeleiden naar de bühne. Hoe als trein neem je de groeten onbekende zal zien, maar gewoon de stadsprins van Maastricht voor het jaar 2010. Zonnetje met de vuursenken. En wie voor vanmorgen met de nu nog groeten onbekende. En voor tot de nieuwe hooglusschij wordt uitgeroepen, wordt natuurlijk eerst afscheid genomen van IJsstadsprins Patrick de Nierse met zijn prinses Sylvie. Alle kelen te huren. Het valk van Maastricht naar boven met een liedje. Nu gaat het gebeuren. Gaat het gebeuren. Vastelavond in Maastricht. Een enkele moment
Vastelavond vierend volk van Maastricht. Leurt Eltram. Blaas op deze aan te toenen. Want nu gaat het gebeuren. Het keerskinnetje moest er geboren worden. En onder het maskje prins Guy de Eerste. Vanaf het punt hoe vroeger het bleke vleegmachientje van de ene naar de andere kant wordt getrokken, andere gooit zich over de werken en het reuzenraad van de Vriethof. De volledige naam van Guy is Guy Wilhelmus Julius Johannes van der Heijden. Hij is getrouwd met Florence, heeft 2 dochtertjes, Julie van 10 jaar en Robin van Bekans 9 jaar en ene zoon Mike van 7 jaar. En hij woont op de Pastor Havertstraat. En dan vraag ik nu aan het presidium de hooglustigheid te installeren. Maastrichtenaren, leef vastelavondvierders, ze bestaan echt. De egelmannetjes. Vandaag hebben ze al het wit weggeruimd en het heeft plaats gemaakt voor rood, geel en groen. De zalige klank van zaterhemmeniekjes vult weer de straten. En het is eindelijk zoiets. Eindelijk heb ik het masker kunnen afgroeien na een weekje van draaien wie een keutel en een pispot. Maar nu mag het er vooruit komen. Gans Maastricht is er wel 40 voor. We hebben het gezien in de cortège. Vanaf de kolonel tot hij. Rijen dik van lui. In het rood, geel, groen. Harmoniekjes, fanfares. Iedereen is weer erbij en iedereen is er 40 voor. En wat gaan we doen? We gaan het samen in de komende 4 weken 40 maken. Weer 40 maken voor weer zo'n vastelavond die we nog nooit gehad hebben. Zo'n vastelavond waar iedereen met kan doen en niemand aan de kant staat. En ook in de vastelavond waar plaats is voor alles en iedereen. En kind kan niet erbij zien vandaag of in de komende dag. Natuurlijk, weer komen we nu weer opzoeken. Of het nu in het hospitaal is of in een verzorgingshuis. We komen weer nog toe, wie je dat gewend ziet. En nu gaan we de lange week van 4 weken naar die zaterdag die je zit te wachten. Waarop voor hij achter ons de macht gaan holen. Hoe we gaan laten zien dat de macht aan ons, het volk, toebehoort. Maar tot in tijd gaan we eens te doorgroeien, eens opwarmen, de pekjes veerdig maken, de truiten smeren en de trommelvellen spannen. En ik wil nu tegen u zeggen, gaddig en de pitsen in de café, we komen dus dadelijk vast en zeker tegen. Chic dat gereis heet. Waar ontbreken mij te voor. Lang leven Maastricht. Lang leven de Maastrichter vastelavond. Hip hip hip. Ho! Hip hip hip. Hooglustigheid namens de kijkers en luisteraars van RTV Maastricht van harte proficiat. Wie was het moment wie het masker afging? Ongelooflijk, wat een ontluiing. Na al die weken van zwiegen, van poppenkastspelen, mag ze er eindelijk vooruit komen en dat is heel speciaal om dat te mogen metmaken. Ja. Was het lastig om inderdaad te zwiegen en te liggen tegen de lui? Wat heb je er allemaal voor moeten doen? Nou, ik mag zeggen dat is heel lastig. Dan moest rijden, wie al zag, wie een keutel en een pispot. Dan moesten lui die dich leef zien voorleggen. En als ze matig in de ogen loert en die vraag stellen en dan zegt is geen en nou dan gebeurt er het met zich. Het is lastig, ja, maar het was allemaal de moeite waard, ja. Wat dacht je de afgelopen weken wie er zoveel sneeuw te lucht kwam en wie je vandaag inderdaad een route uitkeek en dan nu? Nou, de afgelopen weken dacht ik dat gaat vast en zeker goed komen. En wie gisteravond
de regen de Schniebegos weg te speulen. En ik al stiekem eens op internet had gekeken naar de weerberichten, denk ik, dat kunnen we allemaal gewoon. Jan had iets steeds, Slovenië is toch in de Maastricht neer. Dus daar hadden we gooien we alle vertrouwen in. Wie gaat je de komende weken uw prinselijke titel uitdragen? Ik denk dat we het vooral samen gaan doen. Ik ga de lui opzoeken, ik ga ze uitdagen om samen deze vastelavond te vieren. Met de ruimte voor iedereen. En zodat we samen dit feest maken, want het is toch van de samen. En gedeeld plezier is dubbel plezier. Laatste vraag, misschien dat je nog een persoonlijke commissie hebt voor de kijkers en de luisteraars van TV Maastricht in de camera. Ja, we maken er een propele vastelavond van. En verstaat u, want dan wordt het feest van ons allemaal. Dat is mijn commissie. Prins Gideniersche, perfect geneten van. Dankjewel, dankjewel. En met deze woord van Prins Gideniersche nemen we afscheid van u. We bedanken u voor het kijken. Over een paar weken zien we er ook weer bij als het portret van Prins Gideniersche natuurlijk op TV Maastricht wordt uitgezonden. Bedankt voor het loeren en tot binnenkort. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Maasvallei.